Nou Jannie, hoe smaakt die Hollandse nieuwe? Zal ik jou nou eens wat vertellen? Je eet geen vis. Ik lust alles lustig, maar geen haring. Wat zeg je nou? Dat hoor ik nu voor het eerst. Haring is natuurlijk het allerbest van het best. Dat glijdt je keel, je stroothoofd. Ja! Dat komt allemaal van die haring. Hoeveel haringparties hebben jullie nou de afgelopen tijd al gehad? Nou, heel veel. Heel veel. De nieuwe heb ik al geproefd hoor. Niet normaal zo goed. Echt heerlijk. Dus jij lust het niet aan? Nee. Maar ik heb ze wel gekocht voor mijn kinderen en voor vrienden. Maar ik lust het niet. Maar zo'n Hollandse nieuwe van Radio NL bijvoorbeeld, die gaat erin als zoete koek, toch? Oh ja, dat gaat er wel in. Ja, tuurlijk. Die wel. Hey, jongens, de zomer staat weer voor de deur. Het lijkt alsof het al een tijd geleden is dat we wat van jullie hebben gehoord en gezien. Ja, wij proberen de spanning op te bouwen hè, nu. Iedereen zit te wachten. Waar blijft het nou? Waar blijft het nou? En dan komt het ermee. Als ze het niet verwachten, dan komen we ermee en dan... Volgens mij ben je gewoon veel te druk met hele andere bands en hele andere formaties. Nee, je moet proberen die tweedrachten zwaaien. Saai is dat, Annie. Ja, laten we het wel goed zeggen. Ik werk wel met veel groepen. Maar onze plaat is bijna klaar. Eigenlijk is hij helemaal klaar. Hij moet nog in de finishing touch met de mix. En dan is het een liedje wat geschreven is omdat wij 40 jaar geleden kwamen met Mon Amour. Wat zoveel voor ons eigenlijk heeft betekend. Gaat dat liedje straks komen. Dat gaat over Mon Amour, dat gaat over Annie, dat gaat over mij. Over onze samenwerking, over Mon Amour. Hoe ben je erop gekomen dan, Jan? Want ik neem aan dat het weer ergens uit jouw mouw is geschud. Nou, Annie meestal komt Annie met een goede idee. Ik kom met het idee, hè. Jan werkt het uit. Ja, zo gaat Zet het. mij gewoon als het ware aan het werk. Hoe komt zo'n idee dan, Annie? Nou, dat komt gewoon van met mensen omgaan en in de auto zitten en dan heb je het erover.